Ja, ik vind het hier heel mooi. Vlak bij de gletsjer. Ja, Lekker weer, niet al te warm. En even Nee. goed zweetdruppels op mijn hoofd. jawel hè? Ja. Maar het is even pielen, want je Het zijn altijd van die handige plekjes waar je bij moet. ik kan er niet zo goed bij. Nee. Nou, ik denk... Ben je naar binnen? Ja, ik wil weer in. Ja. Er zit wel een mooie grote sleutel in. Ja. Een nieuwe week, een nieuwe vlog. Een nieuwe week. En dit is vlog 94. 94. En allereerst ontzettend hartelijk welkom aan alle nieuwe abonnees. Daar zijn we heel erg blij mee. Het waren er weer veel hoor, deze week. Ja. Jeetje. We hopen dat jullie genieten van onze vlogs en blijf vooral kijken. Worden moet je- wij blij van. Moet je doen. Hartstikke leuk toch? En deze week, wat hebben we gedaan? Nou, we zijn natuurlijk begonnen bij die prachtige gletsjer. En toen gingen we naar de Trollstiegen. Ja, ik moest even hard nadenken hoor. We gingen naar de Trollstiegen. Nou, dat is mislukt. Trollstiegen was dicht. Dus toen zijn we naar een heel leuk plekje gegaan. En hebben daar een dagje aan het water gebivakkeerd. En zijn doorgereden naar Alesund. Nou, dat is ook de moeite waard geweest. Het was niet het beste weer, maar het was toch hartstikke leuk. En als afsluiter hier in het mooie But. En als afsluiter zijn we hier in het mooie But beland. Nou ja, kijk maar lekker mee. Er zit nog veel meer in. Veel plezier. Veel plezier! We zitten bij een gletsjer. Dat gaan jullie volgende week zien. Dat is hier zo mooi. Nou, 20 minuten omhoog Gepuft. gepuft. Het was een klim. Of onze conditie is niet zo goed. In ieder geval die van mij niet. Maar kijk eens even. Kijk eens even. We staan bijna aan de voet van een gletsjer. De Briksdal gletsjer. Briksdal. Nou, gaan we nog maar even, hè? We gaan nog even verder. Ja hoor. Er staan van deze bordjes langs de kant van de weg. En wij keken snel zo van, oh, dat is de afstand. Maar dat is niet zo. Het is tot waar de gletsjer kwam in 1900. We hebben ook een bordje gezien van 1800 en 1870. Was dus niet de afstand. Dit is allemaal al weg. Dit zijn de bordjes met de afstanden. Nog 500 meter door de Briksdal heen. Vermaak je je? Het is hier zonnewaai, jij hoort mij helemaal niet. Vermaak je je? Ja, ik vind het hier heel mooi. Vlak bij de gletsjer. Ja, Lekker weer, niet al te warm. En even Nee. goed zweetdruppels op mijn hoofd. jawel hè? Ja. Nou, gaan we nog een stukje. 500 meter. Is mooi hè? Het is allemachtig mooi. Beetje frissig, zo dicht bij het ijs. Ja, zo'n beetje fris. Het is goed dat we een jackie mee hebben. Ja. Wil jij ook nog een beetje water, Boris? Kijk eens. Nou, kijk daar. Oh, ja, ga jij daar maar drinken zo. Dit is steeds voor mij. Ja. Goedemorgen. Nou, dat was weer lekker slapen met zo'n waterval achter ons te denderen. Ja, ik vind het een heerlijk geluid. We slapen goed op. En wij hebben 2 nachten gestaan op Breksevol. Nog iets?
Oh ja, Melkenvol Bretuun in Briksdal. En gisteren zijn we daar naar boven gelopen, naar de gletsjer. En het is toch wel handig om een beetje op het weerbericht te letten. Want vandaag is het bewolkt. En gisteren was het mooi. Af en toe blauw, wolkje. Prima loopweer. Maar ja, als je nu boven bent, zie je niks. Dat is altijd een beetje jammer. We hadden ook bedacht om vandaag met de kabelbaan mee te gaan. Maar ik denk dat we dat overslaan. We gaan in ieder geval rijden vandaag. Ik zal nog even de camping laten zien en waar we zijn. Echt gewoon weer een mooie omgeving. We zijn bij de Loen skilift. En we waren nog een beetje aan het dubben of we met de lift omhoog willen. Maar we gaan het niet doen. Het is bewolkt. En onze twijfel zat vooral in het feit dat hij echt duur is. En dan moet je het in Noorwegen natuurlijk gewoon niet over geld hebben. Want Noorwegen is gewoon duur. Maar €50 voor een retourtje kabelbaan, nou, daar moesten we toch wel even over nadenken. Maar het is bewolkt, dus we gaan het gewoon niet doen. Ik zal het even laten zien. Ik geloof dat het een van de steilste kabelbanen ter wereld is. Die wordt in een minuut omhoog gehezen. Mooie route. Echt gewoon weer in de sneeuw. Oh kijk, het wordt ook gefietst. En naast ons ligt een meer wat nog voor een groot deel bevroren is. Er ligt wel wat water op, het is aan het dooien. Het is hier nog wel winter. Ja. Het is toch wel mooi hoor, met die wolken eromheen en een zonnetje erdoor. Prachtig. En veel hutten. Veel trekkershutten. We rijden in de wolken. En we zijn weer iets lager aan deze kant, want hier groeien weer wat bomen. Ben je je eigen klusprogramma begonnen? Ja, dit is Klussen met Rob. Maar wat is er aan de hand? Nou, de vorstbeveiliging van de boiler die lekt een heel klein beetje. Waardoor de pomp steeds denkt van, oh, ik moet weer even bijpompen. Ja, en dat is best veel. En dat is elke minuut een keer, of soms wel 2 keer per minuut. Echt zo tik. Dus dat is een beetje te vaak. Dus ik probeer nu de druk een beetje lager te maken in de hoop dat het stopt. Ja, en gelukkig heb je gereedschap mee. Ja, dat wel. Dus wie weet werkt het. Maar het is even pielen, want je kan... Het zijn altijd van die handige plekjes waar je bij moet. Ik kan er niet zo goed bij. Nee. Nou, ik denk niemand. Nee, niemand, nee. Want als je die lamp over je hoofd eruit haalt, heb je dan niet iets meer ruimte. Nee, want hier zit een plank hieronder. Oh, oké. Kansloos. Opgelost? Nee, het is nog niet opgelost, denk ik. Oh. Jammer, hè? Ja, jammer. Ja. En nu dan? Nou, ga nog even googelen. Oké. Ja, Google weet alles, dus... Ja, dat is fijn.
Goedemorgen. Ja, het lijkt wel alsof we steeds bij watervallen staan, maar ja, die zijn er ook gewoon heel veel. Dus vandaag weer. Ik ga jullie even laten zien waar we overnacht hebben. Bijzonder plekje. We staan aan de voet van de Geiranger, een van de grootste fjorden van Noorwegen, waar de meeste cruiseschepen komen. Dat dus gewoon een toeristisch gebied is. Nou, dat klopt ook wel. Kijk maar, hele grote camping. Achterin plek voor wat tenten en voor vooral campers, een enkele caravan. Maar goed, we willen de Trollstigen rijden en daar was gisteren eigenlijk gewoon de tijd niet meer voor. En we hadden het idee dat we onderweg naar de Trollstigen niet echt goed park-vernijdplek zouden kunnen vinden. Misschien valt dat wel mee. Maar ja, dan moet je gewoon je knopen tellen en stoppen. En in een heel klein super toeristisch dorpje gaan staan. Met 6 winkels, met allemaal dezelfde meuk. We zitten weer op een pont. Waait. En we zijn onderweg naar de Trollstigen. De vraag is of hij open is. Daar krijgen we verschillende berichten over. Maar we gaan het zien. Voorlopig hebben we weer een mooie dag. Nou, zitten we dan. Lunchtijd. Even lekker eten, hè? Snij jij brood? Ik ga brood snijden. Ik doe dat scheef. En wij gingen naar de Trollstigen, zoals ik gezegd had. Trollstigen, ja. Maar die is dicht. Ja. Er was een stenen lawine naar beneden gekomen en die zijn ze nog aan het opruimen, dus je mocht er niet langs. Oh, heb je dat inmiddels uitgevonden? Dat heb ik inmiddels bedacht. Oh, oké. En ja. Dus zijn we de andere kant op gegaan. En staan nu nog steeds aan de Greidangerfjord. Alleen een stukje verder, daar die kant op varen die schepen richting Greidanger. En die kant op naar de zee. Ja. En wij zijn onderweg naar Alesund, nu. Maar ja, ze zeggen dat het de komende dagen slechter weer wordt. Dus wij dachten van wij gaan geen lange rijdag maken. Wij gaan lunchen en we hebben een plekje gevonden waar we mogen staan. Ja. Dus wij blijven hier, gaan straks een rondje lopen. En dit is nou echt een niet-toeristisch dorpje. Dus dat vind ik wel leuk. Precies, hier is niemand. Nee, daar staan nog 3 campers, maar of die blijven is de vraag. We staan achter een supermarkt, maar met dit uitzicht, nou, tadaam! Helemaal leuk toch? Smakelijk. Daar is de nieuwe kerk van Storendaal. En dan staan we nu naast de oude kerk van Storendaal. 1789. En het heet de Rozenkerk. Rozenkerk, ja. Nou, het kerkje is alleen in de zomer open. Dat is wel jammer, want moet je eens even kijken. Ze zeggen ook de buitenkant is heel simpel wit. Maar de binnenkant is heel verfijnd. Rijk gedecoreerd. Ja. Nou ja. Gaat niet lukken. Nou, deze zou natuurlijk zomaar passen in het openluchtmuseum waar we geweest zijn. Oh ja, want hier zit ook nog een berkenbast onder. Is de goot wel met metaal vastgemaakt. En ik denk dat het nu als theatertje wordt gebruikt. Het is wel een beetje langs een drukke weg. Maar het is wel weer heel mooi allemaal. Zo, dat was een mooi plekje vannacht. Daar hebben wij goed geslapen. En nu? Gaan we naar Alesund. Ja, hè? En we rijden overigens nog steeds langs de Greidangerfjord. Ja. Maar het ding is groot. Onvoorstelbaar. En de kilometers gaan, zoals iedereen zegt, niet snel. Want we moeten nog 44 kilometer. En dan gaan we 3 kwartier over doen. Nou, een uurtje zal het wel worden hoor.
Ja, dat is met een gewone auto bedacht. Bij de camper duurt het altijd iets langer. Maar nou, het is gewoon weer een mooie rit. En we laten natuurlijk wel steeds hele mooie beelden van Noorwegen zien. Maar ja, Noorwegen heeft natuurlijk ook gewoon bedrijfsbanden. Dus het is niet altijd mooi. Maar ja, dat ga ik natuurlijk niet laten zien. Het weer is een beetje veranderd. Er staat wind. Er zijn buien. Maar we staan wel aan de zee. In de wind. Ja, kijk. De regenjas en de dikke trui aan. Zo. Oh, koud. We zijn in Alesund. Olesund. En we hebben dus voor het eerst slecht weer. Ja, hoort er ook wel eens bij. Maar toch maar een rondje lopen. Tuurlijk. En eens even bij de haven kijken. Nou, we gaan eens kijken wat we van Alesund vinden. We hebben al door de winkelstraat gelopen met allemaal Jugendstilgebouwen. Best mooi. Maar het is maandag, dus er is ook veel dicht. En met dit weer maakt dat het wel een beetje troosteloos. En Alesund bestaat uit stenen gebouwen. En dat is in Noorwegen best bijzonder. In 1904 is hier een grote brand geweest. Bijna de hele stad verwoest. En daarna mocht in opdracht van de koning alleen nog maar steen worden gebouwd. Best bijzonder in Noorwegen. Nou, we zijn in het Jugendstilcentrum van Alesund. En de haven. Interessante winkel voorop. Mooie wijk. Ik sta boven op de berg. En het waait een beetje. Het is windkracht 6. Maar goed, je hebt wel een uitzicht. Een prachtig mooi uitzicht. Hier in Alesund. Maar helaas liggen er ook 2 cruiseschepen. Dus het is ongelooflijk druk hier op de berg. Dat is een beetje jammer. De berg had gelukkig ook nog een tweede trap. Daar was niemand. En dan kom je uit in dit leuke straatje. En dit zijn maar 75 treden. En de rest is een schuin pad, gewoon omhoog. Eindig je op dezelfde plek. Maar je kan ook gewoon met de bus hoor, of met een treintje. Gaan we een brug over? Tresfjordbrua. We zijn bij het oude kerkje van Rutven. Een stukje voorom gereden. Maar het is wel een plaatje. En helaas is dit ook alleen te bezichtigen vanaf half juni tot eind augustus. Dus we zijn nog even te vroeg. Maar het is wel prachtig. Die dwarsbalken die horen er echt van oorsprong bij om het te stutten en te verstevigen. Wacht. Ben je naar binnen? Ja, ik wil weer in. Ah, er zit wel een mooie grote sleutel in. Ja. Maar dat gaat mooi niet lukken. Kleine glas- en loodraampjes.
kunnen niet naar binnen, maar er is wel een foto van de binnenkant. Ziet er wel indrukwekkend uit. Ik hoop dat we nog staafkerkjes gaan vinden waar we wel naar binnen kunnen. En dit is wel een hele oude, deze is uit 1300. En naast het oude kerkje is ook een nieuw kerkje. Ook mooi. Nou, ben je bij de pont? Ja, die vaart nu weg. Dus we moeten even wachten. Lullig. Nou, de boot is er weer. Ja. Bijna leeg. Blijf 3 kilometer doorrijden op de Primar Vilkesweg 64. Wat de fuck, jongen. Mag ik ook onder het afdak blijven staan? Nee. Het stopcontact van die boot gaat open. Hij vaart nu langzaam tegen het stopcontact aan. Oh ja. Zie je, het stopcontact Ja. zakt nog een beetje. Nog een beetje. Ja. Dit was dus weer een elektrische boot. En dan kan hij even van de stroom lurken. Ja. Wat grappig. Ingenieus. Ja. Hij ligt er niet tegenaan hoor. Nee, maar hij is nog steeds aan het zoeken volgens mij. Nou, gaan we allemaal tegelijk? Oké, nou dat is Ja, interessant. normaal gaat hij er staan en nu denkt hij van zoek het maar uit. Ja. Ja, dat is de volgende Glas water. passage. Nou, we zijn in But. Zijn we die but? We zijn in But. Oh. En dan gaan we eens even een plek zoeken. Ja. Het schijnt dat hier een leuke vrije camperplek is. Gaan we dat eens even bekijken. Ja. 10 uur 's avonds en nog steeds een zonnetje. En we staan hier bij een prachtige kust. Het is hier zo mooi. Berg in de verte. Sneeuw op de toppen. Bootjes in het water. Och. We leven in een aanzichtkaart in Noorwegen. We staan hier in het havenplaatsje But. Nou, er is niet zoveel havenactiviteit meer, maar het ziet er wel fantastisch mooi uit hoor. Jeetje, wat is het een leuk plekje. De kustlijn van But. Deze kust is ook ooit een
cruiseschip in nood gekomen. Daar waren de motoren van kapot. Die is op de valreep gered. Ik ben de naam even kwijt, maar dat was hier. Bedankt voor het kijken. We hopen dat jullie net zo genoten hebben als wij, want oh, wat is Noorwegen prachtig. Het is hier vreselijk mooi. Maar ja, je kan het wel zien hier achter me, hier om ons heen. Het is één groot Geweldig. feest. Ja, wij gaan verder naar Trondheim. En dat kan je volgende week zien. Voor nu, bedankt voor het kijken. Tot volgende week.